Welkom allemaal bij de tuinsessie van het Passieverhaal. Ja, eigenlijk moet ik zeggen, het theaterverhaal. Ik sta nu wel in de tuin, maar ons kans is in het theater. Door de afgelopen weken hebben we veel last gehad van de corona. Maar op dit moment is het weer waar de sport speelt. Maar gelukkig koos vertrekt bij onze redder Theater Carousel in Geleen. Op dit moment hoort een groot gedeelte van de cast de door jou gearrangeerde stukken voor de allereerste keer. Later, in het najaar, gaat ons dirigenten met ze aan de slag. Maar nu eerst is de beurt aan jou. Je hebt de afgelopen weken heel gewerkt aan de gearrangeerde stukken voor dit chique Limburgse spektakel. En natuurlijk zijn we erbij voor een uniek ietsje achter de schermen. Komt er met naar het theater? Nou, Mieke, leuk dat ze er bent. Ja. Wat vindt ze er maar om hier te zien? Ja, leuk. Eindelijk iedereen gezien. Dat hoor ik wel naartoe. Ja, dat geloof ik Ja. wel. Want ik ken ze al wel eetjes wat ze nu wat voor al gebroken. Nou, ik heb die liedjes waar ik dan in met kon zingen, die heb ik vooral voor vanavond beluisterd. Omdat het om hoogtes ging. Ja, ja. Dus, Een beetje voorbereidend werk. ja. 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 Hey, en nu weten we dat is toen de Limburgse versie van Jij bent liefde hebben ze gezongen. Want onze organisatie heeft je ook gebroken in de kerstgoed van afgelopen jaar. Ja, Ik leuk. durf je bijna niet te vragen. Maar zo is een klein stukje kennen zingen. Oh, dat is wel echt gemeen. Oh. Nee, dat vind ik wel moeilijk. Ja, ik heb zo nog een afleiding op de achtergrond. Ja, inderdaad. Anders dan knippen ze maar erin. Oh ja, zet er maar mooi erin, want er stuit er ook nooit op. Nou, Helen, dankjewel. Er is een nummer te liggen aan de gang, dus gaan we snel. Dan gaan we snel Ik zit vol van jet, is ik van zwijten. Gans mijn hart heb ik aan de en zo zal het altijd zijn. Twijfel niet aan hetgeen we samen delen. En geloof me, ik twijfel niet aan dich. Beloof me, dat sticht ik zelfs als blijven. Het is goed zo, niet veranderen voor mij. Voor mij was dich de liefste. Voor mij. Als mijn gedachten weer eens met mij spelen, als ik mich weer eens afvraag wie en wat, kan ik mich zo intens gelukkig voelen, om wat ik heb en wat ik heb gehad. Om
ik leef, dat ik zing, dat ik woon, een wereldwonder. Onmetelijk schoon, gewoon bijzonder gewoon. Hoi Lieke. Hey, dat is wel het arrangement gehoord. Vindt je Ja. er nog toe van? Ik vind het wel heel chic. Ja? We hebben nu inderdaad gewoon al wat stukken te huren. Ja, die erin komen. Ik vind het wel echt. Echt heel leuk. Het begint een beetje echt te worden. Ja, zeker. Ja. Hey, en is er nog ook een Limburgstalig nummer wat zo gaat als willen toevoegen, wat er nu nog niet is? Ja, dat heb ik inderdaad de vorige keer ook nog gezegd. Halt me eens vast. Dat vind ik wel echt een chic nummer. Ja. Dat heb ik nu nog niet gehuurd. Dus... Nee, heb ik Bas ook meteen gezegd. Maar ja, het is dan maar de vorige of ik Bas heb. Ja, ja. Hey, en je wordt dadelijk begeleid door onze dirigente, Peggy Schmidt. We hebben daar net de zin bezig geweest voor het koor bij te krijgen. Weet je hoe we leden dat koor gaat bestaan? Ja, ik weet dat het de bedoeling is om er 80 van te maken. Dus Dat klopt. ik ben benieuwd of het leuk wordt. Maar... Ja, dat klopt. Op vorige week hebben we de stemtestdag gehad. Nou, we waren echt waanzinnig aangenaam verrast over de aantal aanmeldingen die we hebben ontvangen. Komen er voor nog bekende Luperich tegen? Ja, toevallig wel. Ja, die man heeft inderdaad auditie gedaan Ja. en die mocht meedoen. Ja, Dus, superleuk. Ja, Dat is echt heel leuk. geweldig. Ja. Nou, we hebben de oude stukjes van hier erbij zitten, dus we willen nu heel even naar kijken. Oh, leuk. Ja. Hoi, welkom hier bij de stemtestdag voor het passiekoor van ons passieverhaal in Gelijn, Theater de Carousel. Daar zijn we vandaag te gast. Weer gewoon achter de schermen kijken. Kijk met ons met. Oh, het kapje op, hè. Oh, heel lang. Ik wil vroeger om zangeres werden. Ik weet vroeger als kind, dan hadden we nog maar als klein kind, hadden we een handdoek zo op de hoofd. Met lang horen, want ik dacht, zangeres hadden lang horen, dat moest wapperen. Nou, mijn pap vond dat ik... Je komt voor de stemtestdag, hè? Ja. En wij zijn hier, mag ik dat vragen? Ik ben Ans Verheijden en ik woon in Echt. Oh, het echt? Ik zing die Sima die zusteren. Leuk. Ik kom vandaag auditie doen. Auditie, oeh, dat is een zwaar woord. Ja, schrik er zelf ook Ja, van. onze dirigent heeft gezegd dat we het woord auditante en auditie vandaag niet mogen noemen. Nou, ik kom een stemtest doen en gewoon kijken of ik slaag vandaag. Ah, volgens mij zit het wel helemaal goed met die ervaring. Nou, heel veel succes dadelijk en plezier. Dankjewel. Graag gedaan. Hoi. Je hebt net stemtest gedaan, hè? Binnen. Spannend? Ja, wel. Best wel, hè? En ja, het is natuurlijk not dan, maar mag ik vragen wat onze dirigenten tegen u heeft gezegd? Dat ik met mag doen. Dus we zien nu 31 oktober. Ja, heel zeker. Oh, leuk! Wat leuk! Nou, dan wens ik u heel veel plezier in de voorbereidingen en tot 31 oktober. Ja, top. Tot dan! Dankjewel. Dag. Hoi. Hoi. Mogen ik u het vragen? Ja, maar Ja? natuurlijk. Wij zijn hier. Hele Monique Klaasens. Uit? Goed torren. Uit Torren. Ja. Oh, dan zit je flink uit de richting, hè? Hier nog Gelijn gekomen. Ja, het valt nog net. Nou, en hier komt voor de stemtestdag. Wie zijn hier op het idee gekomen om deel te nemen? Ja, ik zing heel graag. En ik zag de opname op Facebook stond, dus die dacht van ik gewoon eens even kijken of het goed voor mij is. Leuk. Zenuwachtig. Het valt nog net. Gezonde spanning, zeggen ze dan. Hè? Ja. inderdaad. Ja, heel veel succes dadelijk. En hopelijk zien we terug op 31 oktober bij de eerste repetitie. Ja, dat hoop ik wel. Succes! Dankjewel. Ik ben 58 jaar. Ik ben de man van Nieke, die dus in de Kaalschut spelen. En via Nieke ben ik dus eigenlijk hier zo terechtgekomen. Want die zei van, oh, ze hebben koorleden nodig. Ik dacht, oh, dat liep me kei chic om samen zo'n met te mogen doen als een productie eigenlijk. Dus, Ja. maar goed, ja, en zo ben ik. Goedemiddag. Je komt
komt voor de stemtestdag, hè? Ja. Spannend? Veel zin in. Ja, absoluut. Ja. Maar vind je het ook spannend? Ja, een beetje wel, hè? Beetje? Ja, een beetje. Want je zingt bij een koor, of? Ja, bij Simmerdienst. Ah, bij Simmerdienst. Ah, de buren van ons. Ah, oké. Leuk. Ja. En wie zijn je erop gekomen om deel te nemen aan het passieverhaal? We hebben een mail gekregen en zo heb ik het opgegeven. Leuk. Ja, dus ik ben ganz fan van de Passion Ummer. Dus, Ja, en dan een dialectversie nu, hè? ja. Dus, succes dadelijk. Ja, oké. Hoi. Stemtest, dat was toch wel even spannend. Ik heb goed geoefend. Maar op een gegeven moment dacht ik dat ik nog hoger moest zingen en dat lukte niet. Maar toen kwamen we weer terug bij wat de bedoeling was en dat ging goed. Ik ben Lieke Hendricks, ik kom uit Herten. En ik ben Pauline Hendricks en ik kom uit Limburg. Ja. En wie zit je zo erbij gekomen om je aan te melden nu voor het koor? We hebben al in een projectkoor gezongen, een paar jaar geleden. Ja, dat was zo fijn en dat is zo ontspannen om te zingen met elkaar. Ja, dus wij hoorden van John, ik weet de achternaam niet. Schouten. Oh, Schouten. De attendeerde ons hierop. Ja. Meteen enthousiast. Ja, leuk. Te gaan doen. En wie ging de stemtest net verrucht weer? Ik had het wel verwacht. Ja. Ik voelde gewoon dat je niet meer zo hoog kan zingen. Dus ik ben er blij met. Ja. Wij vonden in het vorige projectkoor de altijd best moeilijk. Wat die moesten doen, dus ik ben wel heel benieuwd. Ja, zo weer een uitdaging. Ja. Want hoe lang zing je er al? Ja, alleen dat. Oh, oké, dat andere projectkoor en nu hier. Ja, leuk. En wat voor een Limburgse nummer zou je hartstikke leuk vinden als dat in het passieverhaal terug zou komen? Wat ik leuk vind is van Frans Pollux. Ja. Houd me eens vast. Ja, dat is een charme. Ja. Ik denk, dat past je ook wel in dat verhaal. Ja. Ergens. Klopt. Ja. Is ook hartstikke mooi. Nou, super. Dank jullie wel. Dat wordt het dan vandaag hier vanuit Geleen. We hebben een spannende, maar ook hele leuke dag gehad met ontzettend veel auditanten. En van de 80 plaatjes die ons koor heeft, zijn er ruim 70 gevuld. Die laatste 10, die bewaren we speciaal voor de mannenstemmen. Dus wil je meedoen in het passiekoor, meld dich op het adres hieronder. En we weten, misschien stuist dich op 9 april in het koor van het Passieverhaal 2022. Tot snel! Vindt het leuk om terug te zien dit, zo'n filmpje? Ik vind het niet leuk om mezelf te zien, maar het is wel leuk om te zien dat die man die enthousiast is. Echt heel leuk, joh. Ja. Hey, we gaan snel terug tezamen in. En dan kan ze wel weer oefenen met de rest. Ja, doe ik. Schoon te zeggen. Ja, dank je. Hoi. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze is geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze is geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze is geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan, omdat ze is geboren, moest ze op een dag weer gaan. Dit verrukkelijke leven, dit hartverscheurende bestaan,
Hoi Rick. Hey, de mogen als Jezus natuurlijk heel veel solo's zingen. Is er nog een nummer waar ze echt naar uitkijkt om te zingen? Nou, dat is één nummer van Frans Pollux. Dat is 2 seconden. Ja, super nummer. Super. Het is echt gewoon de manier wie het zingt. Sowieso de manier wie er zingt. De hoogteverschillen, de uithalen. Uitdagend. Ja, ontzettend chic nummer. Ja. Helemaal leuk. Een prachtig nummer. Hey, nu hebben we weer op internet een beetje zitten zoeken. Nu hebben we weer van dit een heel bijzonder filmpje gevonden. Heb ik hier. Oké. Ik zeg van even. Ja, benieuwd. From many other men, but if I die, see the sun through and do the things you ask of me. Let them hate me, hit me, hurt me, nail me to the tree. I wanna know, my God. I wanna know, my God. I wanna see, my God. I wanna see, my God. Why I should die without being more noticed than I ever was before. Would the things I said and done matter anymore? I have to know, my Lord. Have to know, my Lord. Have to see, my Lord. Have to see, my Lord. If I die, what will be my reward? If I die, what will be my reward? Have to know, my Lord. Have to know, my Lord. Can you show me now that I will not be killed in vain? Show me just a little of your omnipresent grain. Show me there's a reason for you wanting me to die. You're far too keen on where and how, but not so hot on why. 2010. Ja, toen zat ze al als Jezus op het podium. En waar dit nu onderdeel van het grote masterplan, nu 12 jaar later in het dialect, als Jezus op het podium te staan. Ja, masterplan. Ja, ik denk het wel. Ja, het is, nee, maar het is een rol die ik inderdaad toen ook heb gespeeld. En ik heb het eerder ook al gezegd, er zit zoveel in. En om het dan 12 jaar later weer te mogen doen, dat is ontzettend chic. En ik ben wit, over 12 jaar ben ik 41. Nou, misschien komen we dan internationaal. Hey, nou dat is pas een schone droom. En daarmee stuur ik die snel terug naar die volgende dingen. Ja, dankjewel. Want zonder Jezus is het lastig voor ze weer al. Ik kan eens kijken wat we in de school doen. Ja, goed, dankjewel. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Als ze denkt dat het niet meer gaat, het zonnetje of de maan zich niet meer draait, dan deed ik met zich al mijn leven leid. En bleef ik bij dich staan. Als de regen steeds meer blijven gaan, en in die huisjes blinkt weer een traan, zal ik mijn arm om dich slaan. En blijf ik voor dich gaan. En dat ze weet dat ik veel van dich houd, samen op weg naar geluk. En ook al kunt je eens een scheeve voor, met dich wil ik vroeg en wat meer terug.
Floor. Hey, verzin je eindelijk samen muziek maken? Ja. Meer op proef aan het arrangement. Wat vindt je ervan? Ja, ik vind het geweldig. Echt super dat we echt nu bezig zijn ermee. En zie je dat we er langs een beetje loskomen en lekker gaan mitzingen. Dus ik vind het heerlijk. En het theater, hè? Ja, dat is geweldig. Echt chic. Ja. Hey, en de echte Passion staat Maria eigenlijk altijd garant voor een paar hele mooie nummers. Dat is in ons Limburgse versie ook zo. Ja. Nu weten veel watersorganisatie dat ze er als Maria er een schepje bovenop gaat doen. Ja. Kan je ons vertellen wie ze dat gaat doen? Ja, ik heb de uitdaging om bij één nummer ook iets met gebarentaal te gaan doen. En ik vind het een ontzettend leuk idee en ja, echt super chic. Dus dat is het extraatje. Bij één nummer wil ik gaan zingen. Dus ik ga licht met verrassen. Oké. Ja. Is het een verrassing of kent ze nu ook wel gaan? Nou, ik ken wel het tipje van de sluier lichten. Ja. Als je wilt. Ja, hè? Ja? Ja. Zal ik dan even... Oké. Ik heb het, hè. Je hebt goed geoefend, hè? En dat betekent, ik leer gebarentaal. Dus tot zover. Ja, super chic. Ja, ja. Hartstikke, echt bijzonder. Ja, dat is het ook. Dus ik huur ze weer spelen. Ja. Dus Ik huur dat ik moet melden. Ik moet ook het net zingen. Jongens, hey, bedankt. Ja. Met de bril zie ik niks. Hoi, hoi. Natuurlijk zijn er buiten deze cast heel veel vrijwilligers vol passie aan de slag om er een onvergetelijk evenement van te maken. Zowel in Midden-Limburg, Mazeik als in de Zelfkant wordt hel gewerkt. Nog even en dan stellen we ook de liveband aan je voor en het muzikale team, wat in de slag is voor zowel het geloof als het passieverhaal. Dit wordt het voor nu. Hierachter gaat het nog even door. Want hoe ze eindelijk ze mogen beginnen met muziek maken, is het lastig om te stoppen. Tot de volgende keer. Het theater. Ik sta nu wel in de tuin, maar ons kast is in het theater. Door de afgelopen weken hebben we al veel last gehad van de corona. Maar op dit moment is het weer waar de sport gespeeld. Maar gelukkig